Dag! Zes! Weer een nieuwe dag en de zeilers gaan zo weer lekker het water op. En naast dat het natuurlijk hartstikke leuk en gezellig is, blijft het een wedstrijdje. De persoon achter je laten en de persoon voor je inhalen. Maar hoe doe je dat? Je hebt allemaal verschillende tactieken met allemaal verschillende soorten wind. Dus daar hebben we allemaal hartstikke veel theorie over gehad. En ja, dat kunnen we gaan toepassen tijdens de wedstrijd. Maar ja, moeten we wel weten wat voor wind er staat. Elke keer erboven blijven, hè? Dus elke keer harder gaan dan zij natuurlijk. En Eerst een goede peiling maken waar de wind vandaan komt natuurlijk en hoe het rijdt. En vervolgens kijken als links of rechts start en zodoende zeg maar. Een beetje alles trim doortrekken, zodat je zo min mogelijk druk hebt. En gewoon doorvaren. Voor aanlicht geeft dat wel een gaaf gevoel. Als je dan zo van, dat heb ik zelf gedaan, zelf gecreëerd. Als je ruimte hebt na de start, heb je de vrijheid om je plan uit te voeren. En kun je dus boven de groep blijven. Ja, beuken. Alleen maar beuken vandaag. Dat is de winning. In ieder geval niet hetzelfde doen, want dan hou je nooit iemand in. Ja, dat is het eigenlijk.